Ik sta op Amsterdam Centraal. Wind in de rug, mijn blik vooruit, naar oost. En alles wat ik was, waait naar me toe. Daar komt een jonge vrouw de roltrap op. Bezweet, de leuningband die iets te snel is ingesteld, trekt haar omhoog. Haar hand verwijdert zich van haar. Ze haalt de trein net niet. Ik ben haar moeder. Sinds mijn OV-kaart automatisch oplaadt. Daar fietst een jongen door het rode licht. Zijn ketting rammelt en zijn trapper is kapot. Een vriend zit achterop, negeert de veel te lege band, maakt grapjes. Samen rijden ze toeristen net niet van hun sokken. Ik ben hun moeder, sinds ik fiets met 5 versnellingen. Daar gaat een jongen naar een eerste date. Zijn kleren fris gewassen. In de trein zal hij verwachtingsvol naar buiten kijken. Ik ben zijn moeder sinds Robijn, mijn eerste keer, me licht nostalgisch maakt in plaats van een belofte is tot seks. Daar rent ze de collegezaal in. 20 jaar. Een open boek nog in haar tas. Dat wordt een 5,5 als alles meezit. Ik ben haar moeder sinds ik weet dat heel veel dingen 5,5 blijven. 5,5 waar ik best tevreden over ben. Daar loopt de jongen die bedrogen is. Een hoofd vol onbegrip en wraak. Hij heeft zijn lief zojuist de deur gewezen en geschreeuwd. Ik ben zijn moeder, sinds ik weet dat mensen soms een ander zoenen. Daar loopt een vrouw met kinderwagen. Slaapgebrek maakt haar nog net niet gek. Ze zeggen tegen haar dat het wel went. Ik ben haar moeder, sinds de haren er niet is.
en sinds ik met mijn benen wijd werd onderzocht. Daar loopt een man het AMC in. Dit is de laatste keer dat hij zijn lief ziet leven. Hij vraagt zich af of dit het ergste is. Of dat dat nog moet komen. We blijken niet onsterfelijk te zijn. En sinds ik weet dat dit het ergste nog niet was, ben ik zijn moeder. Ik sta op Amsterdam Centraal. Ik adem in. En alle zomergeuren van de stad vullen mijn